Misschien kan je die kapot knippen. Ik ben het fauna-raster wat hier staat aan het herstellen. Dat weer wat beschadigen en die plastic en skaten die ben wat losrijken en die zetten we vast. En dan houdt het fauna-raster in functie. Hè? Maar dat stuurt het wild wat er bij de rent een bepaalde richting uit. En dan komt het op het plak waar het ergens wel deel kan. Het gaat natuurlijk net alleen om auto's en om reeën, maar ook om de lietsere beestjes. Het lukt wel, maar het is wel een gepiel. Het is hier al schuin en de guide die zit er, de guide is strand, dus het is een grote bende. Maar het is heerlijk hier, heerlijk. Het is prachtig mooi waar, dus het is helemaal geweldig deze dag. Ja, we zitten hier wat in het verkeer. Normaal sprutsen, dan zitten we wat meer in de natuur. Maar maar dit waar, dan was het hier wel wezen. Het is heerlijk, joh. Ja. Je ga hier altijd willen. Met zo'n ploeg op een paard ben ga je uit willen. Wat echt, hè? Daarvoor ben we hier, hè? Een beetje willen, maatje. Ja, lekker toch? Ja. Er zijn 12 vrijwilligers, dus van een 15 in totaal van deze ploeg. Dus dat kan me eerst wel wat putjes in de hol en soms zijn putjes die tegen in de in het oor kennen. Ja, dat is wat wisselend. Het is krek naaien, hè? Je moet altijd je bedelen om van alles, want uit zichzelf is er niks, hè? Maar wel het wat? Ja, dat is dat wel. Maar het gatje me vind ik nou ook wel. Je mag die van gatje toewijzen. Ja, dat dacht ik al. Wel een beetje gasje toewijzen, ja. Ja, wat ouder, regen weer ook wat minder. Ja. Nou, dat gaat zo mooi het waard volgens mij. Lekker bezig, een beetje toch? Hij is eerste klas stripper, hoor. Stripper is dit, hè? Eerste klas stripper? Eerste klas stripper dit, ja. Van alle markten thuis.